was ik echt... Nee, vorige keer was zij misselijk. Ze was echt... Ik weet niet, wat was dat eigenlijk? Ik had een voedselvergiftiging. Hoe komt dat? Sushis? Nee, mosselen. Mosselen? Ja. Maar ja, slechte mossels kun je overal vinden, ja, toch? Ja, ja, je mag ze niet eten als ze gesloten zijn, dat weet je toch, hè? Maar... Dan moet je eens tegen Weinstein zingen. En excuses. En excuses. Nee, maar voel je je nu beter? Ik ben helemaal terug oké. Ja. Ben je nog zo lang ziek geweest? Of? Het heeft toch even geduurd. Alle, ja. Nee, ik vond het vooral straf als je die finale speelde, maar toen was je echt... Ja, je was toen was ik echt in de kaart. Zo ziek. En, ja. Het publiek heeft mij bij het buitengaan ook nog buiten zien. Ja, ik ook. Ja, ah, oké. Okay. Ja, top. Ja, ik wist niet goed wat ik moest doen. Moest ik nu iets zeggen? Maar ik ben er maar doorgereden. Ja. Wat verwachten jullie hiervan vanavond? Unieke avond, denk ik. Ja, denk het wel. Ik ben nu al totaal gedesoriënteerd, eigenlijk. Ja? Ja. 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 Zeg, jongens, ik ga een slokje pakken. Neem ik? Ja. Oh. Ja. Nee, maar ik heb een slokje meegenomen, Erik. Ik zeg een zatlap, maar... Nee. Dus omdat ik tegenwoordig, de laatste decennia, mag je geen alcohol meer drinken op tv. Maar allez, een goede talkshow, dat moet toch een slokje kunnen drinken. Ja, dat is waar. Moet er nog iemand eens whisky? Ik wil een keer bedoven, eigenlijk. Ik wil gewoon een keer testen of dat echt waar is. Whisky. Ja, en test er met de logo van Cowboy Henk. Maar even twee uur, toch? Oh. Dat is goed, hè? Ja, dat is whisky. Ja, maar ook de veur ook allemaal van drinken. Een lepeltje, een lepeltje. Dus hij wel geen kop, hè? Nee, nee. Maar ja. Ik doe nu ook wel een kop. Ja, inderdaad. Ja, geef maar. Ja. Santé. Nee, het was... Pas op, hè, pas op. Maar is er hier nu strategie geweest in die laatste? Nee, nee, er is eigenlijk geen strategie. We hebben gewoon ons best gedaan. Nee? Want... Fuck it, hell. Fuck. Ja. Maar jij wist die stiks, dat was mooi. Ja, maar misschien als Tonela. Het is wel... Ja, je vindt dat niet straf of wat? Dat brandt gewoon. Dat brandt gewoon. Ja, brand echt gewoon. Is dat echt whisky of wat? Het is whisky. Het is Japanse whisky. Japanse whisky. Trouwens, Francis. Ja. Wie is jouw enige echte grote idool? Sam Goris. Ja. Nee, maar is echt waar. Wist je dat? Ik heb het gehoord bij Gert Late Night. Als kind was je weg van... Allee, als kind of... Ja, ik heb alle seizoenen van de Pafs gezien. Ja. En ik was echt vrij fan van die familie en nog altijd. Ik vind dat super toffe mensen. Ja, ja, ik weet niet hoe dat komt. Dat is ook niet... Sorry, voor zijn muziek of zo. Allee, dat is niet dat ik daarna... Naar de Pafs? Nou, het kwam wel eens natuurlijk langs. Het is in Nederland natuurlijk ook op tv. Ja. En ik heb natuurlijk met zijn schoonvader ook in een quiz gezeten. Ja, weet je zijn schoonvader? Ja, ja, ik ken mijn schoonvader. Stel af, dat zullen we nog goed met de mankeren zijn. Nee, ja. Zat bij ons in dit... Het oeuvre van Sam? Nee, maar het oeuvre niet. Want wat jij net zei van... Zit hem dun? Ziet hem doen, ja. Zingt hij, ik zeg, ziet hem gaan. Doen. Nee, dat zingt Thijs. Oh, dat zingt hij. Ja. En jij zingt... Ziet hem doen, ziet hem doen. Nee, maar... Ja, ziet hem gaan, ziet hem gaan. Jij voorbereid voor je taak? Ja, ja, vandaag om 5 uur opgestaan, Erikje. Dat is... Ja, ja, van de namiddag, hè. Ja, ja. Maar ik ben hier, hoe laat ga jij slapen? Dat is wel verschillend, maar het is meestal rond een uur of 1:30, 2. Ah ja, oké. Okay. Ja, dat... En jij? 11 uur meestal al. 11 uur? Ja. Ben je een monnik of zo? 11 uur? Ja. Ja. Dat is... Want dan, anders val je gewoon... Nee, maar ja, dat is toch een goed uur om te gaan slapen. Ja. Dan werk ik juist wakker. Ja, kijk. Ja. 3 voor 10 seconden. Thijs, een stormloop van wilde buffels, een confrontatie met bronstige olifanten of een hongerige roedel wolven. Natuurdocumentaires draaien is vaak een risicovol beroep. Gelukkig mag je af en toe al eens een slang filmen die rustig in de zon ligt te slapen. Welke slang zagen we hier?
Het zal je wat helpen. Je kan ze al zwemmend tegenkomen in Zuid-Amerika. En Nicki Minaj heeft er een liedje over. Anaconda. Anaconda, ja. Slangen. Wel eens van dichtbij gezien thuis? Nee. Al wel eens een reuze python, maar geen anaconda. Een reuze python? In de zoo dan? Of... Nee, ik ben ooit naar Nicaragua geweest. En, ja? Ja, op slechte momenten sluipen die het dorp in. En ja, dan zijn ze bang dat die een baby gaan pakken. En ja, dan... Tjak. En daar was je bij? Of, Nee, wij zijn er met een bus gepasseerd toen. En toen hadden ze er juist een gevangen. Ja. Vanuit de bus gezien? Vanuit de bus gezien. Het begon heel gevaarlijk, zeg maar. Ja. Ja. Het eindigt een beetje mijn bejaardenreis. Ja, dan weet je dus wel, ik ben naar Nicaragua ja, geweest. En ik heb die python gezien en die komt een dorp. Denk ik, nou. Ik gewoon mijn bus snel doorheen gereden hebben. Als ik niet aan de rechterkant zat, had ik het niet gezien, zeg maar. Dan moet je allemaal aan mijn vreuken vragen. Ja? Vraag me niet wat ik vraag voor een jodelsessie, wat dat de mensen betalen, want dat weet ik begotnissen. Hè. Je doet weet jodelsessies? Dat niet, alleen voor een optreden wil ik. Ah, sorry, oké. Okay, ja. Ik vraag me niet begot wat ik vraag voor een optreden. Nou, ik vraag het ook niet. Jij, Sam? Oké. Meestal twee jaar geleden dat ik toch nog op een fietsje heb gezeten. Hè. Hoezo? Maar is van mijn stamkroegje naar huis. Ja? Ik heb nooit meer op een vleugel gezeten. Ik was geschalodderd van aan mijn oren en let het op mijn kneusel. Hé, hey, dan zak ik eruit. Hè. En mijn gsm kwijt. Ja? En ik wist niet meer waar ik zat. Het was bij ons achter de hoek. En ik heb mijn vleugel vastgepakt. Ik heb dat in een hof en ik heb nooit meer op een vleugel gezeten. Maar was het niet slimmer om gewoon niet meer te drinken? Je moet keuzes maken in het leven. Ieder is een lobby, Mark Marie. Ja, dat is waar. De ene gaat graag met de fiets. En ik heb hier een lobby moeten afvieren. Ja, maar dat was met de fiets. Ja. Dus naar het caféke blijven gaan. Hey, maar dan was ik een geschalodder slijertje. Oh, dan was ik getapasseerd. Ja. Proper, hè. Ja, jongen. En de klucht van al was, ik moest de dag nadien, 's morgens vroeg, gaan optreden ergens op zo'n stand voor de Ronde van Vlaanderen dat passeerde. Ja. En ik zag echt helemaal geschalodderd. En ik heb echt vragen aan mijn vrouw en mijn kinderen. Ik heb nooit meer een vlauw aangerookt. Nee, gedaan met fietsen. Ja, ik hoorde het. TV-figuren ook op Tinder? Dat weet ik niet. Ja. Ja, waarschijnlijk wel als het erbij staat. Ja. Ja, dus, ja. Nee, maar ja, dat is hetgeen met de vrouw. Ja, ja, zo. Serieus, ja? Ja. Zitten bekende TV-figuren op Tinder? Ja. Ik heb dat nog nooit op mijn gsm gehad, maar ik heb dat van horen zeggen. Ik weet van mensen die daarop zitten. Ja. Bijvoorbeeld? Ja, ik ga het niet zeggen. Ik ga echt nee? Niet. Nee, dit is het niet. Onder hun eigen naam dan? Ja, raar, hè? Hij is speciaal, hè? Ja. Was de eerste letter. Nee, echt heel bekende tv-figuren. Ja, zo acteurs, hè. Alle, ja. Welke serie? Al ja, ik heb dat al gedaan. Ja? Toch een paar keer gedaan en dat is toch telkens keer gewoon meegevallen. Ja, kijk maar aan alsof ik mee was, maar... Kan ook gebeuren, maar ik mag mee. Ja. Dan wou je samen de verlof gaan, hè. Ja.